Mijn ambassadeurschap wil ik eigenlijk zo gaan invullen dat ik me laat verrassen door dat wat de Dutch Design Week te bieden heeft. Ik vind het leukste toch altijd een soort zelf een rode lijn ontdekken in dat wat je allemaal tegenkomt. We gaan ook een aantal dingen ook zelf opzetten. Met name het project waar wij aan werken is een groot labyrint. En het is een echt labyrint, gebaseerd op de plattegrond van een labyrint uit Versailles, uit de 17e eeuw. En we vertalen dat naar onze eigen tijd, met behulp van heel veel kunstwerken. Terwijl je door het labyrint dwaalt, langzaam maar zeker een verhaal opbouwen. We zien hele grote vragen op ons afkomen. Hè? De klimaatverandering, de biodiversiteit, de voedselproductie moet circulair worden, et cetera, et cetera. En het vermogen om te twijfelen over de richting die je kiest, is essentieel om van richting te kunnen veranderen. En dat is eigenlijk waar het labyrint over gaat. Besef dat in het dwalen, in het twijfelen, in het veranderen van richting, geen zwakte schuilt, maar juist een vorm van intelligentie die we in deze tijd meer dan ooit nodig zullen hebben. Om met kunstenaars te werken is echt wel een bewuste keuze. Omdat we natuurlijk als ontwerpers hebben vrij makkelijk een grip op een vraag en dan een antwoord. En juist in de kunst zie ik het vermogen om al die twijfel, het vermogen om andere vragen te stellen, dat komt naar boven. En dat is eigenlijk wat we in het labyrint ook zoeken. Het labyrint is dus echt bedoeld om fundamentele twijfel toe te voegen aan ieder ontwerper die denkt dat hij weet waar hij mee bezig is.